En ik wil graag iedereen bedanken voor mooie berichten en meesting waar ik op platen wij kregen ha. En ben er nog meer meesting, er wordt onderwijs, weet ik. Iedereen bedankt. Zal ik een beetje beginnen? En ja, wie zei ik gewoon erop? De lach is weer een beetje weerom bij Henk de Waardspecht Wetzinga uit Eerstermar. De berichten van meesken die het platen voor hem hebben binnen net met de tellen en dat docht hem tieren goed. Maar het gevoel na de dierverij uit zijn huis van Aaron Wiekijn is nog lang net voort. Ik vind me nog lekker beroerd eigenlijk. Maar ik krijg wel wat goede berichten en van de meesten die steunen worden en dat is op zich wel heel mooi. Maar ja, ik heb er misschien niks voor, maar het is wel mooi dat de mensen mij denken. Zo. En ik ga juist wat platen krijgen van een ouder stel uit Drachtenwijk. Die had zijn per jaar, is nu 81 en die deed er niks met mij, dus die zei, hel het maar op. Dus dat had ik dus niet. Intussen komen de vinylplaten dus langzamerhand weer richting Eerstermar, zodat ze het Pyramid weer op kunnen. Een aantal vinylsingles die het stellen binnen van de Waardspecht, binnen een soort jildwurg en haast net meer te kraaien. Daar ben ik ook gewoon van, die zeldzaam binnen. Dus als die de keer komen, die komen ik haast nooit de keer. Dus ja. Ja, ik ga zeggen, ja, sommige weet ik zelf wel, als ik in hand krijg, dat het minder binnen. Maar ja, zeg maar. Ik denk dat het moeilijk wordt, maar ja, hoop houden. Dat is het allerbeste, denk ik. Van de dieven die de 6 vinylkoffers en een jildbedrag meenam hebben, is nog geen spoor. De Waardspecht had nog even tocht een stapje, maar het bloed kroept, werd het net geen kind. De eerste woorden die ben al niet vreemd. En ja, dan zit je weer, nou ja, dan ga ik weer wat singles, ja, dan kriebelt het ook wel een beetje. Maar ik ga dan even harder, maar ja, maak maar terug. Eens paraat, altijd paraat. Dat is het motto. Je komt wel zo bij hem. Met mij soms net, maar ja. Mij volle denken naar, hé, je brengt mij ook naar, dus ja.